Dat kan ons nog gebeuren, nee, dat is ons dan nou zo. Maar mijn auntie had op die plaats gewerkt en ik heb daar een blanke kind opgepast. Wat gestreng is. Nou, ik weet het niet zo, ik kan niet praten. En toen heb ik ook een waterschip. Maar, dat is mijn auntie altijd erbij. Die heeft wel een waterschip, maar dat weet ik ook niet. Dat weet ik nou niet, dus die zangers, wat zij nou altijd dophoudt. Want zij weet van die waterslang. En toen kwam mijn 2 emmertjes, kom ik vol met mijn 2 emmertjes. En toen zeil op schip, toen kreeg zij die water. En toen ging overal op schip, en overal zo'n piek. En overal ook een thuis water. En de achtermiddag, toen keek ze zo dier. Ik had ook daar gespeeld, zeker gespeeld, ook gestaan met die kind. Toen zie ik een kalfje. Zoals kan ze meneer student zeker gaat op gaan vertellen. Dus het komt tussen die slang. Niet zo dat ding. Zwart slang. En zij steekt voor mij weg en ik zo nieuwsgierig dat ik die dingen kijk. Want ik wil ook zien. En die andere dag, zij nog kon. Toen heeft zij gezegd. Jy bly nie meer op hierdie plaas nie. Die waterslang is hier. Ons sal nie water hê nie. Jy gaan nou weg. En die ander dag toe het hy my plaas toe gebring. Hier toe gebring na my manko toe. En toe het ek nooit weer daar na die plaas toe gegaan. Hy het my van hierdie kamskroon af. My het hier gebring, my het nog in hulle huis gegaan. My hier vanaf getrek na die plek. Daarom kan ek sê van 'n waterslang, maar ek ken nie 'n waterslang.